Ode aan de lucht. Ode aan de lucht. Pablo Neruda. Ik liep een eindje te wandelen toen ik de lucht tegenkwam. Ik groette hem en zei eerbiedig: het doet me plezier dat je voor één keer je doorzichtigheid hebt afgelegd. Laten we daarom praten. De onvermoeibare danste, liet de bladeren bewegen, veegde met zijn lachen stof van mijn sandalen, strekte toen heel zijn blauwe tuigage, zijn geraamte van glas, sloeg zijn wimpers van wind op en bleef onbewegelijk als een mast naar mij staan luisteren. Ik kuste de mantel van de vorst der windstreken, wikkelde mij in zijn vlag van hemelse zij en sprak: keizer of kameraad, spinrag, bloemenkroon of vogel, ik weet niet wie je bent. Maar ik vraag je één ding: verkoop je niet. Het water heeft zich verkocht. En in de woestijn heb ik de druppels uit de leiding op zien houden. En arme luiskinderen, het volk, met hun dorst door het zand zien waggelen. Ook het licht van de nacht is geransoneerd. Het brandt volop in de rijken der huizen. Alles is dageraad in de nieuwe hangende tuinen. Alles is donker en zwart in het afschuwelijke duister van de sloppen. Daaruit stapt stiefmoeder Nacht, een dolk tussen haar lichtschuwe ogen, en een kreet, een misdaad klinken op en sterven weer weg, door het duister verzwolgen. Nee lucht, verkoop je niet. Laat je niet kanaliseren, laat je niet door pijpleidingen voeren, laat je niet opsluiten, niet samenpersen. Laat geen tabletten van je maken, laat je niet in een flesje stoppen. Pas op. Roep mij als je mij nodig hebt. Ik ben een dichter, een zoon van de armen, vader, oom, neef, volle zwager en broer van de armen, van alle armen, uit mijn land en waar ook ter wereld. Van de armen die langs de rivieren wonen en voor hen die hoog in de steile rotsmassieve steen houden. Planken spijkeren, kleren naaien, brandhout sprokkelen, akkers omspitten. En daarom wil ik dat ze ademhalen. Jij bent het enige wat ze hebben. Daarom ben je doorzichtig, opdat zij zullen zien wat er morgen zal komen. Daarom besta je lucht. Laat je inademen. Laat je niet onderwerpen. Vertrouw niemand die in een auto komt om je te inspecteren. Bemoei je niet met ze, lach ze uit, blaas de hoed van hun hoofd, neem hun voorstellen niet aan. Laten wij samen door de wereld dansen, de bloesem van de appelboom schuddend, overal door de ramen naar binnen gaan, samen fluitend. Fluitend, melodieën van gisteren en morgen. En dan zal er een dag komen waarop wij het licht en het water bevrijden. De aarde, de mens en alles voor iedereen zal zijn, zoals jij nu al bent. Pas daarom op nu en ga met me mee. We hebben nog meer te doen dan enkel dansen en zingen. Laten we gaan naar de oevers van de zee, naar het hoge bergte. Laten we gaan daar waar de nieuwe lente in volle bloesem staat. En met een vuistslag van wind en gezang de bloemen verdelen, de geuren, de vruchten en de lucht van morgen.
neem een hele grote lamp met het mooiste kaviaar en een goede fles bourgogne. Eentje van een prachtig jaar. Lees nog een keer van Neruda. Speel zijn ode aan de lucht. Kijk nog een keer naar de wereld. Zie de wezens springen de klucht. Ruik nog een keer schoon kleren. Bakkerij met heel vers brood. Je dood. Morgen kan het echt gebeurd zijn, zonder ziekte zomaar dood. Morgen kan het echt gebeurd zijn, de bal ligt heel dicht bij de sloot. Pak alles met beide handen, zonder zeuren gewoon belei. Drink de dag met volle teugen, want opeens is het voorbij. Niks geen waagvlam, lichter laaien, leef niet laf, maar mooi en groot. Ben je dood? Maak die reis naar waar je heen wilt. Lees dat boek dat er nog ligt. Zeg iets liefs tegen je liefste. Kies een bodemloos gedicht. Huil je hoofd leeg, schreeuw je tranen. Maak toch alle ruzies goed. Voel je hart verdomme kloppen en voel het zuizen van je bloed. En mocht je morgen toch nog leven, dan was gisteren geen straf. En echt niemand, nee echt niemand, pakt jou gisteren ooit af. Applaus voor Valentijn Ouwens, een prachtige gedicht over